Goedemiddag hier op de eerste dag van het nieuwe jaar. We zijn hier bij Café Hulsman en ik heb hier een interview met Monique, als ik het goed heb. Hè? Monique, vertel eens, hoe is 2017 voor jou geweest? Ik heb 2017 een heel goed jaar gehad. Ik was 25 jaar getrouwd in 2017, dus ik heb een heel goed jaar gehad. Veel plezier vanmiddag? Ja, zeker. Ja? Zeker. En jij ook? Ja hoor. Okay. Zeg, vertel eens, hoe was de jaarwisseling voor jullie? Ja, we hebben een leuke jaarwisseling gehad met de vriendengroep. Dat was erg gezellig. Was dat hier bij Hulsman of ergens anders? Sorry? Was dat hier bij Hulsman of ergens anders? Ergens anders, bij iemand thuis. Oké. Ja. Ja. En wat verwacht je van 2018? Dat het een mooi jaar wordt. En als alle voornemens niet gaan lukken in 2018, heb je altijd 2019 nog om het opnieuw te proberen. Ja, dat 2018 net zo goed gaat worden als 2017. Vol goede gezondheid, plezier, veel met mijn vrienden. Ja, dat we nog gezond mogen blijven hè, voor het nieuwe jaar. En heel veel liefde voor iedereen. Oké. En heb je nog iets te vertellen aan de kijkers in Venray voor 2018? Nou, ik wens iedereen heel veel geluk, liefde en gezondheid. Ja, geniet ervan. Geniet van 2018. Oké. Ja, dat is allemaal vreedzaam met elkaar omgaan. Dat wens ik iedereen toe.